Goeie plan daar, dan maken zij bosjes. Ze nog in een gevaar waarvan ik achter. bro. Bro, waar is Gian? Bekas itu dah boleh itu komputer jangan Gian. Nou wat kan ze mee maken? Naxie. Kita harus nulis di kamera. Wat is sound? Ik was op die camera, dus ik je lijst niet aan het wat is het? Aí, brada, hoje não faz nada. Dan wijs me nou. Oh, schiet me niet. Dat is waar oud zit. Kom. Ahoy, die mensen kan zijn hier. Het komt wel van mij, schiet het in halen de koppen die daar, die gaan ook altijd op daar gaan op zijn. Aí, brada, moet je toch gaan ook. Wij met die schiet mee zijn. Wah, ze kan staan hier. Bro, zij praat met eigen te leren. Aku veel bullet is ik zie ze mee heftig. Nee, bro, loop man. Ik was ook niet die aan. Dan kan je van mama die kan niet in de plastic. Kom hier, waar ga je loop? Wah, zij toch al een plastic kan niet. Sinds ik ga nagaan en heren. Als we een plan uitwerken met bro, mijn man te vangen. En dan maak ik goed toetjes over praat van. Awe, moet ik gameball vangen, sarai. Aku speel I do it. Solot.